Mevrouw, hoe voelt dat om over de rode loper te lopen? Nou, super. Het, feestelijk. Echt feest. Ja? Filmfeest. Ik ben blij dat die rode loper nu ook in Terneuzen is. Ja. Maar het is echt de eerste keer. Maar vindt u het leuk, zo'n opening hier in Terneuzen? Ik vind het heel leuk dat Terneuzen er echt bij hoort nu bij het festival. Ja, echt wel. Hoe voelt dat om over een rode loper te lopen? Nou, dat is wel, wel fantastisch eigenlijk. Normaal is het de zwarte loper. De deurmat. Ja. Is het leuk dat Terneuzen een aparte opening heeft? Zeker wel, tuurlijk. Dat geeft een extra dimensie aan het geheel. En gaat u nog naar meer films deze week? Gaan we wel proberen, ja. Gaan we proberen, ja. Naar welke film gaan jullie? Even kijken. Wij komen gewoon naar de opening. Naar het feest. Ja, hoe heet die? Is het speciaal om naar zo'n opening te gaan? Ja, heel speciaal voor ons, ja. Ja, waarom? Ja, het is toch iets apart voor Terneuzen. Is ook wel van belang dat ze het hier doen? Ja, ik vind het wel. U bent de eerste waarvan ik echt denk, die heeft zich nou eens feestelijk aangekleed voor vanavond. Echt waar? Ja. Nou, dat, dan hoop ik niet dat ik overdressed ben. Nee, maar is het leuk zo'n gala opening hier in Terneuzen? Ja, ik kom zelf uit Hulst. En ik ben heel blij dat ze in Terneuzen zijn gestart. Het is toch wat dichterbij. En ik hoop echt dat het succes wordt. Dit is wel de eerste keer dat ik hier naar de gala opening ga. Maar het ziet er al heel leuk uit. Ik weet niet wat dit is, maar dit is fantastisch.